Beetje suiker, dat heeft het goed gedaan. Hallo, ben je er weer? Ben je er weer? Hondje afvegen. Goed zo. Doekje teruggeven. Haar wordt langer. Netjes, hè? Selina en ik hebben precies dezelfde schoenen. Dezelfde schoenen. Geef maar aan mama. Even de neus. Selina. Ze is je aan het zoeken.